Dames en heren, welkom bij de eerste aflevering van Jordi TV. We zijn vandaag te gast bij Tycho Gernandt, gevierd Nederlands acteur, Gouden Kalf, Van God Los en het Schnitzel Paradiso. Jordi, wat is de raarste manier waarop iemand ooit jouw naam heeft uitgesproken? Ik denk op de middelbare school, Tycho Gernandt. Dat is serieus. Tycho Gernandt. Je bent als artiest veel on the road. Ja. Je ziet veel plekken. Ik kan me voorstellen dat je intiem wordt met de groep acteurs waar je mee werkt. Is het nou ook zo, want men zegt van wel, dat jullie heel veel en groep improviseren, maar dat dat dan ook heel snel uitmondt in groepsessies? Veel meer in Woudrichem. Het is vlakbij Rotterdam, dus dat is 1,5 uur rijden, denk ik. 's Morgens vroeg en dan. Dus het is wel vroeg opstaan vaak. Doe je eigenlijk je eigen nagels? Ja. Oh. Hij houdt ze dus een beetje lang. Ja. Maar dat kan, omdat ze schoon zijn. Heb jij nog een vraag, Joke? Ja, zeg Tycho. Wat is nou de beste regisseur waar jij ooit mee gewerkt hebt? De beste regisseur? Dat is moeilijk, omdat het ook allemaal verschillende genres zijn. Joke. Ja, Van God Los, Pieter Kuipers kies ik dan. Pieter Kuipers. Ja. Pieter Kuipers. Jezus, joh, wat is dit? Tycho, zou jij dit aan die Pieter Kuipers willen geven? Ja. Het is een nieuwe telefoon, mijn nummer staat hierin. En dan kan me altijd bellen voor een rol. Oké. Okay. Zou jij dat willen doen? Dat ga ik doen. Ik zie hem volgende week. Ja. Heb je eigenlijk een goede band met je schoonmakers? Tycho, ik moet even wat zeggen, er zit namelijk geen oplader bij. Dan moet hij mij verbellen, want dan stuur ik een brief met die opladers. Maar als hij nou een rol voor me heeft, dan zonder oplader, dan doet hij niks. Die ben ik vergeten, maar dan stuur ik hem even naar, want dan doet hij niet zonder oplader. Die oplader, je houdt toch je kop? Ja, maar dan kan je me niet bellen als je leeg is, dan doet hij niet. Hè. Sorry voor mijn onveilig mij.